Ja, ik ben altijd blij dat ik niet in de file sta, laat ik het maar zo zeggen. Ik weet niet hoe effectief het is. Dat is punt 1. Ik begrijp die jonge lui wel. Het zijn voornamelijk jonge lui. Tenminste, ik las in de krant dat de minderjarigen al heel snel losgelaten waren. Dat begrijp ik allemaal wel. Die maken zich zorgen. En het... Carice van Houten was er ook bij, hè, de actrice. Ah, ja, god, ja, die heeft misschien... Nou, die zegt van krijgt wat extra aandacht, neem ik aan. Nee, die zegt, ik kan het niet verkopen naar mijn... volgens mij heeft ze een dochtertje of een zoontje. Ze zegt van, als ik moet uitleggen straks... wat heb je nou gedaan aan die klimaatverandering... dan wil ik dan in ieder geval zeggen... ik heb daar geprotesteerd op de A12. Ja, ik zou zeggen... Ik vind het begrijpelijk... maar ik betwijfel de effectiviteit. Ik zou zeggen, laat de mensen in Nederland stemmen... op partijen die zich inspannen voor de energietransitie... En vooral niet op partijen die beweren dat het helemaal niet nodig is of helemaal niet bestaat. Of dat de veehouderij nog gewoon voort kan zoals het nu is. Nou, kortom, toch een vrij relatief brede groep van ontkenners in Nederland. Hmm. We hebben een democratisch systeem. We hebben alle mogelijkheden om op dit punt ook democratisch te corrigeren. Ja, even Jan van Zanen, jou wel bekend, aanhalen. En natuurlijk nu burgemeester in Den Haag, hiervoor in Utrecht. Hij zegt... De groep heeft zich met deze actie bewust buiten de kaders van het demonstratierecht begeven. Ja, dat vind ik wel een beetje zwaar. Voordat je het weet heb je het over crimineel gedrag en zo. Iedereen begrijpt wel dat het met de beste bedoelingen wordt gedaan. Ja, maar de snelweg is dicht. Ja, de snelweg is dicht. Iedereen weet dat je via de A2 naar het zuiden kunt en via de A1 ook. En dat het precies even ver is. Dus kijk even van tevoren. De kans dat ze allebei afsluiten is 0, bij mijn weten. Dus nogmaals, ik heb er wel begrip voor, maar ik denk niet dat het erg effectief is. Omdat je natuurlijk allerlei weerstand denkt. Hè, allerlei mensen in die file. Het zal wel een file geweest zijn. Die zitten natuurlijk te mopperen en zo. En, ik moet je zeggen dat ik in dit verband... De langste taxirit die ik ooit heb gemaakt... en dus ook de duurste taxirit die ik ooit heb gemaakt... was in Londen, waar wij zaterdag waren met zo'n cultureel reisgezelschap. En we hadden daar het Militair Museum bezocht, over zeer de moeite waard. Maar dat is aan de zuidkant van de Theems. En toen moesten we terug, maar in die tijd was mijn hartconditie heel matig. Dus ik moest per taxi, zij gingen met de ondergrondse. Ik had eindelijk een taxi gekregen. En zei die taxichauffeur, ja, alle bruggen over de Theems... die zijn geblokkeerd door Extinction Rebellion. Dus ik weet ook niet precies hoe ik u naar uw hotel moet brengen. Nou, het was een fantastische rit. Ik kan niet anders zeggen. Die lui die hebben er echt verstand van. Het was zo'n klassieke Londense taxi. Ja, die kennen de weg heel goed. Maar ik geloof dat we anderhalf uur onderweg geweest zijn... om tenslotte over die Theems heen te komen. Maar goed, je kon de rekening indienen bij het reisbureau. Dus het was allemaal niet... Ik vond het wel een ervaring, maar... Ik wil maar zeggen, dat het kan hele vergaande gevolgen hebben. Je zult maar zwanger in zo'n taxi zitten. Hè, en naar de andere kant van de rivier moeten. Nou was het wel aangekondigd, hè, al ver van tevoren. Ja. Dat ze op 27 mei weer gingen demonstreren. Dus ik kan er niet verschrikkelijk boos om worden. Maar ik heb er begrip voor. En tegelijkertijd zeg ik, het helpt niet veel. Ja. Nou kan ik me wel voorstellen dat dit wel impactvoller is dan op het Malieveld gaan protesteren. Want ja, daar protesteren zoveel mensen, dan val je niet meer op. Dit trekt wel de aandacht. Ja, het trekt wel de aandacht. Een aantal malen en dan tenslotte wennen we daar ook weer aan. Zo gaat dat. Er was ook voor het eerst een wetenschapper bij, hè? Klimaatwetenschapper die zich onder de groep bevond. Nou ja, terecht. Dat kan ik me nog wel een beetje voorstellen. Ja, ik ben op de lange termijn ben ik niet zo'n gelover in dat paniekvoetbal... Op het punt van de klimaattransitie. Maar goed, dat is ook maar een interpretatie van complexe feiten. Ja. Het is wel nuttig dat er een beetje vaart, een beetje druk achter die transitie zit. Ja, maar mensen die dus zeggen van hey, dit is nou moedwillig provoceren en de openbare orde verstoren. En het heeft eigenlijk helemaal niets te maken met protesteren als je de A12 dichtgooit. Daar ben je het niet mee eens. Nee, dat vind ik een beetje overdreven. Kijk, als ze het elke dag doen, dan weet ik niet hoe ik erover zou denken, maar... Bij incidentele situaties lig ik er niet wakker van. Ja, er zijn toch politici, ook van de VVD onder andere, die heel boos zijn. Die zeggen, we moeten ze aanpakken. Ja, zeker. Vernielingen. Ja, begrijp het. Ook voor de achterban. Ja, de politie was ook boos, hè? Dat ze dus mensen hebben opgepakt. Nee, die worden heel snel weer doorgelaten. De politie was boos omdat er een
heel groot detachement politieagenten opgeroepen was. En dat uiteindelijk degenen die opgepakt werden meteen werden losgelaten. Dus dat ze hadden het gevoel dat ze wel een fijne zonnige dag thuis hadden kunnen doorbrengen. In plaats van hier in te groot aantal aanwezig te zijn. Dat was althans mijn indruk. Ben je het daarmee eens? Ja, ook zoiets. Ik weet het niet. Ik heb er niet speciaal over nagedacht, moet ik eerlijk bekennen. Ik ben altijd geneigd om te zeggen van het alle gedramatiseer, grote woorden. We kunnen daar wel wat gematigder tegenaan kijken. Het is ook zo dat de demonstranten zelden vervolgd worden en die club... Nee joh, stel voor dat je ze allemaal moet vervolgen. Ik weet niet hoeveel er wel niet waren. Ja, duizenden. Ja, dat is ondoenlijk. Dat gaat nooit lukken. En Extinction Rebellion bestaat dus op papier officieel ook niet. En dat maakt ze dus ook zo moeilijk grijpbaar voor juristen die ze willen aanpakken. Nou, zeggen, ik heb niet de indruk dat ze zover zijn dat ze het hele maatschappelijke gebeuren in Nederland serieus kunnen saboteren. Nee. En heb je wel dat verhaal meegekregen van die ambi-status van die stichting? Ja, de ambi-status, dat is dat je fiscaal toch bevoordeeld wordt. Ja, en dat je dus volgens mij giften kun je aannemen en dergelijke. En er is natuurlijk kritiek op dat die stichting dit soort zaken financiert met belastinggeld mede. Die stichting kan voor de rechter goed volhouden dat dit in een groter belang is. Ja. Sterker nog, ook op dit punt zou je ook eens even naar de grondwet moeten kijken. Die bekende urgenda kwesties, die zijn door de klagers allemaal gewonnen. In alle gevallen heeft de rechter gezegd van ja, de overheid die moet wel uitvoeren wat ze beloofd hebben uit te voeren. Ja. Dan had je het maar niet in de grondwet moeten zetten. Hè? Heb jij als wetenschapper wel eens gedemonstreerd? Ik heb nooit in mijn leven gedemonstreerd. Dat komt door laten we zeggen, een diep gewortelde lamlendigheid in mijn karakter. Dat was natuurlijk in de Vietnamtijd en zo. Werd er regelmatig gedemonstreerd. Ja, niet zo regelmatig gestudeerd, maar wel regelmatig gedemonstreerd. Vooral natuurlijk in studentenkringen. En je werd ook wel eens opgebeld of je niet mee kwam lopen. En dan dacht ik altijd van, nou, ik weet niet of het zinvol is dat M. van Rossum speciaal voor deze gelegenheid vroeg uit zijn bed komt. En dan in zo'n groepje van die demonstranten door Utrecht gaat lopen. Met een spandoek. En met een spandoek eventueel. En dat ze dan in Washington of in Buenos Aires of waar we ook maar tegen protesteerden zeggen, wacht nou eens even, wat heb je dat gezien? Er is in Utrecht hebben enkele tientallen studenten gedemonstreerd. We moeten echt onmiddellijk ophouden met deze interventie. Nee, natuurlijk. Het is ook wel een beetje, ik vond het ook altijd wel een beetje om je eigen morele superioriteit nog eens te onderstrepen. En waarschijnlijk had je er ook geen zin in. Nee, joh, ik was daarom zeg ik heb een, wat dat betreft een lamentabel karakter. Ik denk altijd, dat helpt toch geen reet, dus dat gaan we niet doen. Nee,